Kun je van niets een miljoen maken door steeds maar weer te ruilen via Marktplaats? Wij denken dat het kan en daarom hebben we dit gratis konijn opgehaald. Maar hoe ruil je een konijn? Wie wil er een konijn hebben? Ik. Maar dan moet je wel iets hebben om te ruilen. Dat bleek nog niet zo makkelijk. Nijntje, zou jij wel een konijn willen hebben? Ik heb al een konijn. Maar gelukkig. Deze mevrouw had er een halogeenoven voor over. Succes met Nijntje. Ja, jij ook met je miljonair. Ja, het maakt ook niet gelukkig hoor, geld. De halogeenoven konden we omruilen voor een dakpannenlift. Dat is hem. De lift was van een aannemer die door de crisis nog maar weinig werk had. Hij stond al jaren ongebruikt in een grote loods. Het bedrijf is inmiddels failliet. Bert en Wesley hadden wel interesse in de dakpannenlift. Ze hadden geen geld om er een te kopen, maar wel veel tijd. Dus ruilden we de lift tegen een week arbeid van deze zeer ervaren timmermannen. En daar stond de popgroep De Kik om te springen. Zoals je ziet wordt hier keihard gewerkt. Zij wilden net een oefenstudio bouwen, maar de hele band heeft 2 linkerhanden. Het goedbon voor 2 optredens van de Kik. Maar wie wil De Kik? Toen de bekende kunstenaar Diederik Kraaienveld zijn 50ste verjaardag wilde vieren, was de ruil snel rond. Hij kreeg De Kik op zijn feestje en wij kregen een exclusief kunstwerk. Het kunstwerk is zo exclusief dat we alleen maar wilden ruilen voor iets dat nog exclusiever is. Een Rolls Royce. Een Rolls Royce. Jij wilt het exclusieve kunstwerk van Diederik Kraaienveld ruilen voor deze Rolls Royce. Dat is helemaal correct verwoord. We zijn met niets begonnen en rijden nu rond in deze zeldzame Rolls Royce. Maar we hebben nog een lange weg te gaan naar het miljoen. Wij denken dat het kan, ruilen tot een miljoen. Ik denk het niet. Gewoon aan het werk gaan. Wat denk jij?